Hey besties, als je van cassava en kokos houdt, dan wil je deze heerlijke boyo, oftewel cassava cake, echt maken. Geloof me, deze is zo smeuig en ook nog eens zonder ei. Let's go! We beginnen meteen met de cassave. Dit is echt de basis van alles. Ik gebruik hier geraspte diepvriescassave. En heel belangrijk, laat hem echt volledig ontdooien. Anders wordt het beslag te nat of ongelijk van structuur. En dat wil je echt niet hebben. Dan voeg je ook de andere droge ingrediënten toe. Kokosrasp, rietsuiker, vanillesuiker, kaneel en een klein beetje zout. En mix je dit goed door. Ik hou dus echt van cassave en ook van kokos. Dus deze combinatie vind ik altijd heerlijk. Maar ik ga wel eerlijk zijn, dit is wel echt een dikmakertje hoor. Maar we letten even niet op de calorieën. Nu doe je dus de natte ingrediënten erbij. Vanille-essence, kokosmelk, melk en ik doe ook koffiemelk erbij. Dat maakt echt het verschil. Het maakt het zo lekker. En trouwens bestie, vergeet niet te abonneren voor alle lekkere recepten die er nog aankomen. En je kan nu ook lid worden van de Food Bestie Club. Klik op het plusje naast abonneren of check de link in de beschrijving. Dan kom je meteen op de pagina om lid te worden. Zo support je mijn kanaal en krijg je eerder toegang tot video's en reageer ik sneller op je comments. Je bent super welkom. Als laatste voeg je de gesmolten roomboter toe. En wat ik zelf zo lekker vind aan deze versie zonder ei, is dat hij iets compacter is, maar nog steeds super zacht en smeuig is van binnen. Met ei wordt het vaak wat voller en iets machtiger, maar deze heeft juist die zachte romige bite. En eerlijk, ik vind ze allebei super lekker. En trouwens, die versie met ei staat ook gewoon op mijn YouTube en op mijn website. Dan doe je het in een glazen schaal als je het goed hebt gemixt, maar het kan ook gewoon in een metalen bakvorm. Deze heb ik persoonlijk niet ingevet met boter, maar dat kan je wel doen. Vooral als je hem straks netjes eruit wil halen. En dan gaat hij de oven in 65 minuten op 200 graden boven- en onderwarmte. Als hij klaar is, laat je hem even afkoelen en vergeet de suikermuisjes niet. Maar echt bestie, laat hem het liefst een paar uur staan. Dan kan je hele mooie stukken snijden. Snij je hem te snel aan, dan is hij nog super zacht en plakt alles aan je mes. Dus een beetje geduld. Het is het echt waard. Laat in de comments weten wat jij vond van deze heerlijke cassava cake. En like deze video als je hem leuk vond. Vergeet niet te abonneren door op mijn logo te drukken. En volg me ook op TikTok, Instagram en Facebook voor meer foodie vibes. Ciao!